idee was om de camping te gebruiken en de mini-samenleving die mensen met elkaar maken op een camping. Om iets te gaan vertellen, om te laten zien eigenlijk hoe dat tot stand komt. Hoe mensen omgaan met beperkte privacy en hoe dat ook een rol speelt op Oerol. En hoe mensen zich soms ook best wel eenzaam kunnen voelen terwijl ze de hele dag bezig zijn met contact leggen met anderen. We laten eigenlijk zien hoe 14 personages op een camping allemaal op hun eigen manier proberen opnieuw te beginnen. Dus ze hebben allemaal echt een heel eigen personage. De een is een weduwe die voor het eerst alleen gaat kamperen. De ander is een jongen die op zoek is naar contact of misschien wel liefde. En eigenlijk al die verschillende levens die volg je. En wat je gaat zien, en dat is eigenlijk wat ik hoop dat mensen eruit halen, is dat het hoe moeilijk het is om contact te leggen, maar ook dat als het je wel lukt, hoe troostrijk dat is. Oh ja, nee, tuurlijk. Je moet. We zijn ook met opzet vorig jaar echt gaan kamperen op Oerol om te gaan kijken, om inspiratie op te doen. En het viel ons heel erg op dat mensen heel erg naar elkaar kijken. Dus eigenlijk is een camping een plek waar je heel erg bekeken voelt en ook heel erg naar de ander kijkt, omdat je tussen totaal nieuwe mensen staat. En het leek ons heel erg mooi om een installatie te maken waarvanuit je vanaf hoogte als een soort vanuit vogelperspectief kunt kijken en echt een voyeur bent van alle mensen die op die camping staan. Mensen kamperen echt op Part-Time Paradise. Zij zijn een onderdeel van de voorstelling. Je zou kunnen zeggen dat we een levend decor hebben. Met steeds nieuwe campinggasten die soms hun tentje neerzetten, ook tijdens de voorstelling. Met mensen die gaan ontbijten, koffie drinken terwijl de voorstelling bezig is. En zo is iedere voorstelling anders. En dat maakt dit project wel heel uniek en heel erg Oerol.